ze er ook een fles geetje. Gouden energie. Heb je vleugeltjes? Heb je vleugeltjes? Hij is niet met wit. Niet, nee, ze worden eigenlijk een vliegen. Op de bevriende achteraan met 17. Daar komt al. Naar de Guren. Naar de Guren. Oh, geweldig. De steeg, die is fantastisch. Het was de landen, ze wist dat ze als ook in de en in de landen, in de is ze bekritiseerd geworden. De grond heeft gevaar. Maar nu, vuur, papi, krap. Hoi, besleep! Ik heb zin om niks te zingen. Dan gaan we nu beginnen met 1, 0, hemel! Oké, dan de Guren. Dieren die de land gaan, die
Dat is wat we doen. Al staat erboven. Pietje en Kurt. Hoe is dat beestje? Nou, you know that, sing that ball and you know that. Hold the lazy, give me a follow me, like you know they move the
het jubileum van Euskakel Peoples. Ik ben trots op u. Hebben we om een beslag of niet? Geniet van elkaar, wat elkaar leeft en houd de traditie in stand. Ik hou van u. Lang leven Maastricht en lang leven de Maastrichter vastelavond. Even een piep. Even een piep. Even een piep. En ook dan heb ik ooit een lang leven stadspuntje op de eerste. Even piep. Even piep. Even piep.